Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Pokémon Sword and Shield Avatar Lock met Jordi van de Subpar Guys. Het is tijd om te beginnen met de League Challenge wedstrijden dingen. Ja, is de tijd voor? Daar is de tijd voor. Oké, dan zeg ik maar één ding. Gunnarjin. Oh ja. Ik heb waarschijnlijk toch helemaal verkeerd gezegd, maar boeien. Helemaal verkracht. Ja, ach, het is taal. Zolang je het, als je de taal niet beheerst of niet echt een idee hebt van hoe je dingen moet uitspreken, dan zit je al heel snel van, oké, laat maar. Nou, laten we maar beginnen met de eerste ding. Let's go. Wat vind je van deze format? Vet bedacht. Ik zou het leuk vinden om, weet je nog dat je in Black and White 2, dat je allemaal... Hé, je moet eerst tegen Marnie, helemaal niet tegen Hop. Oh, dan eerst Hop, dan Marnie. Maar wat was ik aan het zeggen? Weet je nog bij Black and White 2 dat je zeg maar zo'n championship had met allemaal oude... Pokémon World Tournaments, ja. Ja, met allemaal oude gym leaders en dat soort dingen. Dat hadden ze hier moeten doen. Dat was echt vet geweest. Ik hoop stiekem dat ze dat nog met die Crown Tundra bij die Star Tournament ook nog gaan toevoegen. Ja, het dat, zou mooi vinden. Maar ik zit met één ding en heel veel mensen waren er ook een beetje pist om. Ja. Hoe ver ben je gekomen met de Isle of Armor? Nou, ik heb alleen dat stukje helemaal... Ik heb zeg maar alles gedaan. Ik heb die Urshifu en zo. Alleen ik heb nog niet die grote battle van die Urshifu's gedaan. Nee, oké. Okay. Maar wanneer de game een beetje door... Fuck jou, Lightbars. Wanneer de game... als je heel veel watts geeft aan Honey... upgrade ze de basis. En een van de dingen die ze gaat zeggen van... Ja, ik doe even wat belletjes... En wat die belletjes nou eigenlijk zijn, was eigenlijk een grap van... Ja, ik ga even bellen naar andere champions van andere regio's om te komen voor een goede fight. Oh, ja. Dat was de hint. Okay. Maar die champions komen niet. En heel veel mensen waren daar pist over. Snap en terecht. Ik. Ja. Want er was eigenlijk wel ideaal voor geweest. Mm-hmm. Kijk, op zich, het kan nog steeds dat ze bij wijze van spreken dit gaan doen in een krant toen... Niet in krant... Tundra of misschien de volgende game. Dat ze het soort van doen van Battle Tree als in Sun and Moon en Usum, waar ook gewoon characters terugkwamen. Mhm. Ik zit even te denken, wat ga ik doen tegen Scrafty? Dat wordt wel pittig. Dark Fighting. Ja, ik weet het. Wat heb je tegen Dark Fighting? Nou, niks. Dan wordt het weinig moeilijk. Ja, nu is mijn tegen Scrafty. Ja, ik denk dat ik maar Hawlucha gebruik. Lucha. Ik ben alleen bang dat het beest Intimidate heeft, dus ik ben ook bang dat hij waarschijnlijk een hit kan overleven. Hij heeft geen Intimidate, oké. Hij doet bij mij Scary Face. Ja, het is een Scrafty, heel scary. Nude Swagger. Maar Attack Rose Sharp, jij is ook echt een loser. Oh nee, ik ben wel geconfused. Kom op. Yes. Oké. Here we go. Ik ga even boosten. Ik ga nu al Dynamaxen. Eigenlijk om één reden. Box. Ik ben bang voor die Grimmsnarl. Oeh ja, Grimmsnarl. Wat gaan we daar nou weer mee doen? Ik ben helemaal niet van... Ik was helemaal vergeten van... Oh ja, we krijgen ook Dynamax in deze... Gigantamax, ja. Gigantamax, ja. Kijk, ik zit met twee dingen in mijn hoofd. 1. Grimmsnarl, Dark Fairy. Oké, wat heb ik daar tegen? Nou, ik kan dan... bar weinig doen. Mm-hmm. Want de enige twee Pokémon's... Ik kan mijn eigen Grimmsnarl tegen zijn Grimmsnarl zetten... Maar ik kan je nu al beloven, dat gaat hem niet worden. Dan gaat hij winnen. Precies. Dus dan zit ik er wel zo in van, oké, Bronzong heeft geen zin, want Dark tegen Psychic. Nou, wat ga ik dan doen? Dan heb ik nog Hatterin, maar ja, Psychic Fairy. Ook niet echt een oplossing. En ja, er is nog maar één optie en dat is heel raar, een Hawlucha gebruiken. Tegen een Fairy-type. Ja, dat is best wel een aparte keuze, zeg maar.
Ja, kijk, de andere optie die ik heb is Greedent, maar ja. Oké, okay, bij mij komt de Grimmsnarl nu. Ja, je bent er alles fatsoenlijk heen gekomen? Ja, alles one hit kill met Flygon en dan ground aanvallen. Nice. Oeh, die Skunk Tank die leeft ook al lang trouwens hoor, mijn Skunk Tank. Oh. Ai. Heb je problemen? Ja, mijn Alucha is nu dood. Nee. De hit, ik kon net de hit niet tegen. Ik kon net de hit overleven. Zelfs met een boost. Dus hij is nu dood, jouw Alucha? Ja, Alucha is dood. Ah, oh, fucked up. Alleen is de vraag: hoe maken we het af? My bro might not use it. Fuck off. Nu doet Marnie nog een veel restore op Grimmsnarl wanneer die Gigantamax is. Ah, dat is kut. Oh, jij bent ook al bij de Grimmsnarl. Ja, die Grimmsnarl was ook degene die me ding killde. Ah. Max Starfile, ja, en Alucha heeft geen hoge defense. Maar ja. Veel andere opties heb ik niet echt. Ja, Greedent was misschien veiliger geweest, maar ja. Oh, ik doe net geen half. Net niet de helft van zijn HP. Shit. Mijn special attack is wel geüpt. Kom op. Nee, oké. Je bent geboost. Okay. Moet net genoeg zijn, denk ik. Concurrent. Oh ja, ik heb ook nog leftovers. Nice. Goed zo, Credence. Kom op, gun mij deze alsjeblieft, deze win. Gun mij deze win, alsjeblieft. Nou, dat was Marnie. Zie! Met 1 def. Marnie is verslagen. Jij bent er zonder kleerscheuren doorgekomen? Ja. Nice. Ik vind het alleen nu wel heel jammer, want eigenlijk de Alucha had ik meegenomen als steel counter. Ja, dat snap ik. Voor Macro Cosmos zometeen. Mm-hmm. Oké, nu is alleen de vraag, kan ik bij mijn box vanaf hier? Dat, als het goed is wel, toch? Ja. Ja. Kan je hier ook healen of moet je dat echt alleen met potions doen? Je wordt gewoon normaal geheeld. Oh, kijk. Nice. Dan is nu de vraag. Weet je wat? Ik neem Mandibus mee. Oké, de volgende is Hop. Waar zal Hop mee beginnen? Voor mij Dubwool. Nee, mijn vraag is, want ik ging eerlijk gezegd niet even dat ik Mandibus niet zou gebruiken. Ja, Mandibus heeft niet echt een goede set. Ik ga even kijken of ik nog even mijn Mandibus even kan repareren. Yes, ik ga, vind je het goed als ik alvast verder ga? Ga je gang. Of wil je dat ik wacht? Dat kan ook hoor. Wacht even, misschien, ik zou zeggen een kleine twee minuutjes. Ja, is goed. Kunnen we door. Ik wacht wel hoor. Dat is geen probleem hoor. Want eerlijk gezegd, dit was mijn typische Mandibus set, dus. Oké. Okay. Ik ga even kijken wat ik zelf heb. Want dit is een beetje een nadeel van het gebruiken van DTM's in deze game. Het is allemaal 3 keer niks. Trank, Body Press, Magical Leaf, Pin Missile, Beat Up, Swift. Je mist ook gewoon iets als foul play, hè? Mhm. Fuck it. Even kijken, heb ik nog iets anders? Crash Sheet. Nee. Je kan de pitch oplopen. Ja, ik hoop dat we minder kleerstukken scheuren. Minder kleerscheuren. Want ik ken nog wat dingen in de achtergrond. Ik ken wel wat experience scanning. Dus op zich, ik kan nog wel snel dingen repareren. Mm-hmm. Maar ja, ik ging al vanuit.
Dark Fairy is gewoon een beetje een kut-type voor mij om doorheen te gaan. Maar ik heb Psychic Ghost. Nou, die kan dus niks tegen. En Flying Fairy resist geen Fairy. Weet je, jouwe. Snap je nu waarom ik graag Corviknight wilde hebben? Nee? Ja, dat snap ik wel. Hey, nou, het was inderdaad een dubbel. Ja. Voodoo, hè? Voodoo was eigenlijk zijn starter, dus... Ja, eigenlijk wel, ja. Als je het zo bekijkt, wel, ja. Oké, nou ja. Oh, bijna won het KO. Zo jammer, hè. Zo jammer. 2 HP heeft hij over. Oh jee, wat is dit? Nee! Wat? Hij deed reversal en nu ben ik dood. Welke Pokémon is dood? Bisharp. Oh! Ik deed Brick Break en hij had echt nog 2 HP over. En toen deed hij reversal. Nou ja, hey, gefeliciteerd met hem van de Bisharp. Wat een anus. Ja. Ja, maar wat ga ik... Ik heb daar toch geen... hoe heet de vervanger voor straks? Nope, niet direct, nee. Nou, wat zometeen maar naar de hopfight even gaan kijken wat we erin kunnen stoppen. Oh, doet hij ook nog een voerenstoor? Ja, zo'n douchepack is het wel, ja. Ja. Oké, ik ben snel aan de Pinchurch in, dat scheelt al. Oh. Als ik gewoon tegelijk, of meteen was begonnen, was jij nog eerder klaar geweest, denk ik. Nee. Oké, de pool is dood. Dat is 1. Snorlax, oh Snorlax, wat moet ik nou weer met Snorlax? Fighting. Ja, maar die is net dood. Tenminste, hij is geen fighting, maar hij was de enige die een fighting aanval kan. Oké, okay, heb je iets met hoge physical moves? Hoe heet het? Earthquake physical? Nee, hè? Earthquake is physical. Ja? Oeh. Dus ga gerust om met je Flygon. Oké, okay, doet half HP. Heavy slam. Oké, okay, dat valt mij lekker. Lekker Flygon. Aan jou heb ik iets. Ah, oh, fuck. Nu zit ik een beetje met een dingetje. Maar je hebt niet nog een Pokémon verloren, toch? Nee. Oh, gelukkig. Maar deze Pinchurchin is... Curse aan het spammen. Dat is een beetje jammer. Ja, dus mijn enige optie nu... is hem uitstallen. Dat hij zichzelf killt. Nou ja, het is geen ghost type, hè. Dus curse, boost en attack en defense. Verlaagt zijn speed. Laat dan net iets als Dirk een physical move zijn. Dus weet je wat we doen? We willen wispen hem, we heksen hem. Rot een eind op in Churchin. Ach, ik ben op zich niet zo heel bang. Ik was meer bang voor... Ik was banger voor Marnie dan... voor Hop. Dan voor Hop. Want Hop heeft maar een paar dingen waar je misschien bang voor kan zijn. Eentje is een Snorlax. Andere is een Pinchurchin. Corviknight. En dat is het voor de rest. Ja, Corviknight was bij mij one hit kill. Oké, dat is mooi. Nee, maar Corviknight kan soms ook een douchebag zijn hoor. Oké, Hop, kom maar door met die vulgestoor. Ik weet het. Pinchurchin is ook one hit kill. Nou, ik heb nu één Pokémon die gepoisoned is en één Pokémon die geparalyzed is. Dat schiet op. Oh, Rillaboom, is dat zijn laatste? Ja, dat is zijn laatste, ja. Deze woorden die ik niet hebben die Valplay leert. Weet je wat, is beter. Bultar, ga je gang. Snorlax, waar is mijn physical attacker? Kyoto, let's go. Nou, bij jou is het natuurlijk een Inteleon, of niet? Hm? Bij jou is het een Inteleon, of niet?
Nee, ik heb zelf Sobble, dus bij mij is het een Cinderace. Oh. Dus dat wordt nog wel een dingetje. Hop. Ik baal nog steeds van dat mijn Bronzong heatproof heeft en geen levitate. Freaking high horsepower. Nou, dat was Snorlax. Nou, kom maar door. Volgende is Corviknight, hè? Ja. Was jij er al doorheen? Ja. Corviknight was one of KO en Pinkurchin ook. Dus ik heb alleen nog maar Rillaboom. Oké. Dan ga ik ondertussen even mijn team een beetje... Oh, die Rillaboom heeft gewoon een... grondaanval. Beetje jammer dit. Mm-hmm. Als goed weg was nou, toch? Ja. Oké, easy. Nou, dat is niet waar. Ik ben Bisharp kwijt. Maar die was alleen maar door die kut reversal. Daar had ik echt niet over nagedacht. Nee, maar dat is ook iets waar je nog niet over nadenkt. Nee. Maar ja, ik ben even mijn team aan het repareren. Maar kan je eigenlijk gewoon leave? Ik dacht dat je alle trainings af moest maken, zeg maar. Nee, hoe het is, is je money en dan hop. Dan heb je dat stuk zo meteen met macro Cosmos. Ja? Oh, oké. Dus daartussen kan je wel wat doen, zeg maar. Ja, dan heb je, wanneer ik macro Cosmos heb gehad, heb je de gym leader fights. Heb je dat gehad, dan heb je die rare ding nog. Ook nog, ja. Wordt Eternatus wakker. Waarom denk je dat ik dit vergelijk met Galactic Football? Alles gebeurt nu opeens. Ja. Als dit bij wijze van spreken... Nou. Als bijvoorbeeld... Leon ons feliciteerde dat wij Raihan hadden verslagen. Ja. En dat hij dan opeens met ding weg was. Of toen Eternatus al revive was. Dan was het ook qua idee al een stuk anders geweest dan nu. Mm-hmm. Nu zit je echt zo van, maar jongens, ik wil de game afmaken. Nee. Het is hetzelfde als je bij de Elite 4 bent en je moet naar de champion toe. Ja, sorry, je hebt nog even wat dingen te doen. Nee. Maar wat dan? Ik ben letterlijk hier. Dus ja. Even kijken, kan ik naar... Oh, ik zit nu in de hotel. Ja, I'm going to risk it. Ik ben wel geswaggerd, maar... Op zich zal het nog mee moeten vallen, ja? Ja. Nee, ik ben zo bij met Corviknight. Ik heb geen Thunderbolt of zoiets, dus... Ik moet het doen met ouderwetse bodypress. Wie heeft een bodypress? Buiten Hawlucha, want Hawlucha is dood. Nee, body press. Jij denkt daar flying press. Oh ja, klopt. Dat dacht ik inderdaad aan. Body press heeft mijn Bronzong en heeft mijn Greedent. Hey, beide zijn meer gefocust op defense en dan hoef ik ze niet echt brickbreak te leren. Nou ja. Laten we even kijken, want wanneer Corviknight klaar is, heb ik alleen maar de Cinderace. Ja, dat is een beetje een nadeel. Want even puur uit interesse. Noem mij één offensive flying type. Die in deze game kan vangen. Ik wou Archops zeggen. Archops is zeker een goede keuze, maar kan je niet in deze game gebruiken. Ja, nee, dat weet ik niet. Ja, Hawlucha is er één. Je kan het argument geven dat... Ja, Corviknight is er één. Maar hij is ook meer defensive. Gyarados kan je zeggen dat dat flying is. Ja, maar die tel ik niet. Nee, hij is meer water dan flying, dus oké. Mm-hmm. Nou ja, en dan kom je heel snel in de buurt van bijvoorbeeld dragons. Maar volgens mij heb je in deze game geen dragon flying types. Want zowel Salamence als Dragonite zitten nog niet in deze game. Kan toen er wel, maar nog niet in deze. Mm-hmm. Dus ja, blijft niet heel veel over, nee. Nee. Noivern.
is een Dragon flying type, ja. Maar ja, reken je meer mee als een dragon of reken je meer als een flying? Als een dragon, ja. Denk ik. Nou, waarom staat hier altijd de Beartic? Waar stond die Duraludon bij jou? Rechts van de Beartic. Gewoon daarnaast. Ja, ah, ik was vergeten, die goos gaat Dynamaxen. Is mijn vraag, hebben ze de game eigenlijk geüpgraded of niet? Nee. Maar dit is de eerste keer dat ik de game weer aan het restarten ben sinds de Isle of Armor. Ja. En ik weet niet, misschien als de game gepatcht dat Cinderace kon Gigantamaxen. En ik moet hierna direct met Pokémon gaan. Ah ja, hier komt die. Dat valt me nog fucking mee. Ja, dacht je dat het erger zou zijn? Nou, ik heb een Greedent. Mm-hmm. Greedent is normal type en ik krijg een Max Knuckle in mijn gezicht. Dat is pijnlijk. En ik had niet gedynamaxed. En hij ging niet dood? En hij ging niet dood. Valspelerij. Hij ging van 210 naar 145. Oké. Okay. Greedent blijft mijn starten. Ik heb echt geen idee hoe dit beest nog blijft leven. Eerlijk gezegd. Want in verhouding, hij is geen Raticate, zoals snel in attack. Hij is geen Linoon, snel in attack. Hij is geen Furret, die snel is en een beetje AP heeft. Ik wil echt gewoon even een Duraludon vangen voor mijn team, maar... Ja, als hij er elke keer niet is. Ik hoorde graag dat deze hit hem had gekild. Maar dat ga je wel zien in de recordings. Als jij mij de sliver van health nog kan laten zien. Prima. Ja. Want ik zie hem niet. Laat maar raar, dat was een crit of niet? Oh nee. Oh ja, dat vergeet ik ook iedere keer. Dankzij Max Knuckle gaat zijn attack ook iedere keer omhoog. Oh. Ja, kutzooi. Wie is er nou dood? Greedent. Nee, niet Greedent. Fuck sake. Ik had toch net over van, na een tijdje boost hij ook de attack, hè? Mm-hmm. Door Max Knuckle. Nou, hij heeft dus 3 Max Knuckles gedaan. Oep. Dus technisch gezien is hij nu al +3. Ja. Yeah. Dan is nu de vraag. Hoe gaan we dit oplossen? Dat is een goede vraag. Ik heb alleen niet het antwoord. Je ziet het in de volgende aflevering. Nee, maar het is ook letterlijk alleen maar deze verdomde Cinderace. Is hij inmiddels al dood of niet? Nope. Nope. En hij is door mijn hele team aan het rushen nu. Is hij er weer, heeft hij er weer in gekild? Mandibuzz is dood. Oeh, dit is echt fucked up. Nee. Puur even voor het idee. Mandibuzz heeft 193 HP, 133 defense en 124 special defense. Zelfs daardoor ging de pyrobal gewoon doorheen. Ja, dit wordt echt een probleem. Ik wil mensen graag herinneren dat hij een sliver heeft. Misschien nog niet eens. Voor mij heeft het beest gewoon nog 1 HP. Volgens mij probeert de game nu even recht te trekken. Van ja, het is een avatar lock. Laten we het eerlijk houden. Jordi moet nog even tot de 8 à 9 devs komen. Ah. Heb je niet een Pokémon die Sandstorm oproept of zo? Als je nee, heb ik niet. Want, nou, dus ik heb niks aan Sandstorm. Sandstorm doet mijn team meer damage dan goed. En ik heb ook niet echt een... Nee, dat snap ik, maar dan doet hij die 1 HP, weet je wel. Nou. Even voor de lol. Dus klopt. Oké. Okay. Oh ja, Duraludon is een gras-encounter. Dus, of... Hij is overworld. Ja, overworld, maar niet zo'n special-encounter. Nee. Wat betekent... Oh, hij is wel 1%.
Mm-hmm. Nou, nu is de vraag, want de enige die de hit kan tekenen nu is dus Klops. Ja, dat is een probleempje. En dus Klops kan ook de hit niet tekenen. Oh jee, alles dood. Nou, 200 HP. Nee, 200 HP. En hij had ook de Evil Light. Dus dat is een goede 170 special defense keer anderhalf, dus 200 anderhalf, hè? Dus dat is ongeveer 250 special defense. Ja, dat is... En, oh nee, Parabol is defense. Alsnog. 200, bijna 200, meer dan 200 defense. Mm-hmm. Ja, dat breekt gewoon door die dusklop zijn. Ja, dat zijn geen leuke dingen. Nee, want dit... Ik ben eerlijk gezegd bang dat mijn hele team hierdoor... kapot gaat. Rip. Want die asshole heeft nog steeds Pyro Balls over. Daar gaat het erin. Please stop nou eens een keer met die ruk Pyro Balls. Nou ja, het ergste is nog, ik ben nu met Bronzong uit. Puur omdat ik Grimmsnarl... Fuck jou. Fucking fuck jou. Nee, hij is door de Pyro Balls is hierheen. Oké. Okay. Maar ja, Ja, gooi nog even meer zout in de wond. Wat doet hij? Even nog kritten. Jouw attack, attack is al plus 3, rot op. Oh. Ah, dat was de Cinderace. Het leven. 4 Pokémon's dood. Puur en alleen maar... omdat... Greenant net niet 2 op 3 meer HP damage kon doen. Het leven. Nu wordt het echt moeilijk voor de volgende battle, denk ik. Ja. Dat weet ik nu al. Wordt een teampie trainen. Yep. Nou. Zal ik de aflevering beëindigen? Ja, ik wacht even deze kutsie. Ik moet even deze kutsie nog door. Desperate. Helemaal goed, helemaal top, helemaal klaar. Ik mis mijn Greedent. Snap ik. Ik mis mijn starter. Verraaier, nee. Ik had de huurprijs moeten betalen. Ja. Oh, ja. Dan is nu de vraag, wat gaan we nu doen? Nou, sowieso deze aflevering beëindigen en dan geef ik jou gewoon een paar dagen om wat te doen, zeg maar. Nou, ik ga eens even kijken wat ik nog aan experience scanning heb. Ja. Want ik heb nog voorbereid, dus ik heb nog wat dingen in de box. Oké. Nou, in ieder geval bedankt voor het kijken van deze aflevering. Geef een likeje voor Jordi, omdat hij zo'n... Laat ik zo zeggen, als je niet liken vanwege de hoeveelheid devs die er zijn... dan gaat mijn team de volgende keer gewoon volledig wipen. En als je dat niet liked, oké, dan weet ik het ook niet meer. Ja, bedankt voor het kijken. Adios.